Op het NK hutfietsen in Emmen kwamen goed 130 hutfietsers in actie over een parcours van 253 kilometer. Een tige vlak parcours dat dus heel geschikt lijkt voor de sprinters. Liewe Westra uit de Tienje riet net echt voor de titel. Hij prepareert hem voor de komende Tour. Een orenfries, René Hooghiemster, zit al na 22,5 kilometer in een kopgroep van 8 man. Ja, het is nu 3 keer een relatief vlak NK-west, waar ik in het Massa mee joert. En alle 3 keer zit ik mij in de vlucht. Dus dat is wat dat betreft prima, ja. Die kopgroep pakte een maximale vastsprong van haast 18 minuten. En bleurt peloton, met titelverdediger Sebastian Langeveld en een favoriet als Nicky Terpstra, hier lang voor. Frieske smaakmakker René Hooghiemster riet meer dan 200 kilometer maar voorop. Maar die 15 kilometer voor de eind onderuit. En wie doet uitskekelen van een toppositie. Ja, het begon te rijden en ik hier de fiets met de Rijn hebben onder controle. De band wint te glad. Ja, het is gewoon boem weg. Er is niks aan de hand van het wisselast. Ja, ik ga met de verkeerde band rijden en ja, dat is de oorzaak. Zo'n kilometer voor de eind wordt de kopgroep weer ompakt. In de massasprint wint Nicky Terpstra voor Ramon Sinkeldam en Danny van Poppel. Het is alweer de 3e nationale titel voor Terpstra.